Louis, de moedervos en haar twee welpjes wonen sinds vorige week in de IJmuidense achtertuin van Ilse Jonker en haar man Stefan. De tuin is nu even van de vos, niet van ons. Wie heeft er nou jonge vosjes in de achtertuin? Er echt niemand. Vrijdag was mooi weer, ben ik in de serre gaan zitten. En toen zag ik hem echt constant heen en weer lopen. Ik dacht van nou, er is meer aan de hand dan alleen maar leuk een vosje in je tuin. Ik weet niet of je het een beetje kan zien, maar het is echt heel smal. Ja. Is er een hol gemaakt, dus er is een bergje zand zie je nu. Dus. En ergens daaronder zitten ze. Oh my goodness, kijk dan. Ja, jonkie. Oh. Wel heeft Ilse inmiddels contact met de dierenambulance. Want hoe lief het er nu ook uitziet, vossen blijven roofdieren die ook met wat pech een paar ziektes kunnen meenemen. Ja, zodra we echt last van ze hebben, dan worden ze opgehaald. Gaan ze vangen hier, hoe ze dat gaan doen weten ze nog niet. Als ze gaan halen, dan moet de moeder mee. En dan moeten ze allemaal tegelijkertijd mee, want anders overleven de kleintjes het niet.